Dag hoor. Hallo Koos. Jong, kom eens eraan, ik voel het. Ik weet warm. En dan zo door. Ja, prachtig, het is warm vandaag, hè? En dan mijn zweet op zo'n bed, wie? Ja. Hoe gaan het daar bij jullie? Nee, de klap aan. Hoe daar die leven jou? Nee, zoals ik zei, het is warm en je werkt eens bij je. Jong, en wanneer reken je om voor jou ordentelijke kar te schaffen? Maar ik weet niet, jullie nou pas nog goed genoeg zijn niet. Hij lijkt daar allemaal bij en afgekrumpte brandziek dies, man. Denk je zo? Maar ik weet niet, echt een weer de aanslag je bergen. Dan zie je daarom geen lijkt zo'n kar. Als de rijkboers is hier daar maar zo'n ding rondrijden, hè? Ach, dat helpt toch niet, want de blankaar die rondrijden niet, man. Het is nog net vernielen en krap en stukken draag. Oh, Hans, jong. Ik heb vandaag een moeilijkheid, man. Zo, wat een moeilijkheid. Je wil alleen van de wijsreis komen vandaag. Ik ben daar bij die bus gaan ontmoeten. Waar komen ze vandaag? Ja, man, maar nu is daar een moeilijkheid. Mijn karrenstukken, man. En man, dat kan jij voor jou ordentelijke kar aan, hè. Wij karren zijn maar heel erg jongen, die van jou. Ja, dat mag wees. Maar mijn loopt daarom. Jo, goed, man. Jouw kar is nou die beste. Maar wat nou vandaag die vrouw mee? Ja, wat vandaag? Ik wil je daar gaan, man. Nee, man. Ja, ik is bang voor vrouwmensen. Is je bang voor vrouwmensen? Waarom nogal? Man, ik weet niet. Je weet zelf, ik is gewoonlijk niet. Gewoonlijk niet onhandige soort van een kerel, maar waar is het? Bij je vrouwmens komt, dan begin ik te hakkelen, te sukkelen, te struikelen en dan val op mijn je poten. Ja, maar waarom is je nou eigenlijk bang voor vrouwmensen? Ik weet niet. Ik is maar zomaar net bang voor die oogjes. Ja, maar ik zie je zeggen waarom je zo hakkelen, zo dingetje hier bij vrouwmensen komt. Dus ik niet nog eens opzoeken, man. Je zit maar altijd een vrekje op je plaats.
Maar eerst gaan we eens om te gaan, die man, je weet het zelf. Maar wij mag die man niet hier kunnen wonen, 100% kans om nooit te gaan moet. En nu zit dat frot slecht pak. Ga daar aan, man. En zelfs met daar een dier toch om met de vrouw mee om te gaan. Wat moet ik vandaag gezels? Wat gezels de mensen met de vrouw mee? Maar hier gezels voor die beren en zo aan. Is je ook al rechtdag stukken, jong? Ja, rechtdag, man. Als je me niet vandaag hebt, dan heb je rechtdag. Is die juffrouw nog jong? Dat kan ik je rechtdag niet zijn. Ik geloof zo. Ik ken haar zelf ook niet. Die brief heeft net gezegd van vandaag en avond. Jawel. Ik word maar eens uit afgeleefd. Dan zal ik niet zo ongemakkelijk voelen. Ach, maar niet zo opbouwen geweest, niet, man. Doe maar, jij zelf niet, je zo door bij die nooit niet. Hoe lang vreeg je nou al, Elsie? Nog net 3 jaar. Maar dat is nou de sprake niet, man. Ga je nou die vrouw mee af? Je werkt met me daar zelfs voor die weer en zo aan, hè? Ja, man, voor die weer en voor alles. Net die van je bij Coltana aan gaan staan, niet? Nou ja, ik ga maar rijden. Ik wil niet eerst maar gaan skeren en ordentelijk aantrekken. Ik weet niet waarom je eigenlijk veel werken bij jou zit. Wat is dat nou? Je wilt het nooit.
Jou... Oudekar, jy moet nie vir my kwaad maak. Ja, dag, Uite. Juffrou de Tooi. Ja? Ek is Botha. Aangename kennis? Aangename kennis. Dat lijkt naar reën. Ja. Ja, en dat lijkt naar reën. Ja, zoals je zegt. Ja, dat lijkt naar reën. Kom eens rijden. My hoede. Staan toch op, jy sit my hoede plat. Was een ongeluk. Ongeluk. Hier, kom ons ry toe.
Hakt die elkaar. Waarom was hij? Ja, dag jong. Doe maar, ik zal hek opmaken. Dat was een ongeluk. Ik met die kaart staan alweer. Jouw waarnemingsvermogen is bijzonder sterk. Wat nou? Die petrol is op.
En nou? Nou sal ek jy maar moet uitdra. Asseblief. Vir my, bly weg van my af. My rok, jou lonker, jou onhandige barbaar. Dit was ongeluk. Dit lijkt naar reën. Ach, jy en jou ewige reën. Wat denk je dat geweest vandaag, joh? Ja, je wil niet lopen. En waarvan is jullie zo nat? Water. Maar stel hem eens toch voor, man. Juffrouw de Tooyen. Gert Petoers. Pretorius. Aangename kennis, juffrouw. Aangename kennis? Maar jij wordt zeker liever gaan met mij, nee? Alsjeblieft. Okiedok. Hoe maak je die ding op met een bliksker, hè? Dat is bijna makkelijk. Daar zo in de man. Ja, ik zie dat is bijna makkelijk. Kom je vrouw. Tot ziens. Cheerio, chum. Ai. En toen, en wat gebeurt toen, jong? Want toen val ik me daar in die water. Hè? Het was slecht gegaan met jou, hè? Ja, jij lacht. Maar weet je wat zei hij toen voor mij? Toen zei hij voor mij, jou onhandige barbaar. Jou onhandige barbaar. En die stuk ding was net zo onhandig als zijn baas. Jou onhandige barbaar. Wat kost een nieuwe kar vandaag, jong? Ja, jong. Ik heb wat je gezegd op je nieuwe kar. Dat je ook beter door die weg komen in nooit, man. Maar geef mij, hoe zit het bij de gekomen daar die dag, jong? Man, daar die blanke ook Gert Petoers daar voorbij gekomen met die paas en nieuwe voor. En toen daar opgeleid. Ja, maar dank je daarmee dat u van alles, jong. Nee, dat is recht. Maar moet niet zo slecht voelen over die man. Het was nou voorbij.
mogelijk het me is verliefd op daar nou, jong. Nee, ik, denk je zo? Wel, denk je bij Anna? Ik denk heel dag en heel nacht aan haar. Ja, maar dan is je verliefd, jong. Zo. Maar wat helpt het? Mijn naam die stinkt naar neus. En naar neusgaatjes. Ach, wanneer nou moed verloren, nie, man? Je kan nog daar nooit zo hard winnen. Ga gewoon je beetje jou Els in die water en zet op haar hoed en kijk dan of je weer haar hart kan winnen. Maar weet je wat? Ik heb het plan, jong. Als we even daar kerk moet je daar ook in de rivier. En je wil het toch genoeg daar weer. Ik wil dat hij zomaar vragen, Marty. Marty, hè? Marty. Marty. Ja, en dan? Ja, maar zo ga je ook daar eens. En dan sleep je zo'n beetje flirt bij haar. En wij vragen je zo'n handige barbaar als hij denkt, die man. Hoor mooi, hè? Je hoort, joh. Ik kan jullie hoor maar de rivier toe en je partjes je weer molesten, man. Jawel. Huh? Jawel. Wat is jij? Wat was het waar? Wie? Dat was Puta. Daar die barbaar wat mij bij die bezand komen halen. Hij daarom niet zo barbaar als je denkt. Als je even nog een licht kerf, een beetje leert kent, je kent daar niet zo'n slechte kerel. Ach, hij kan niet twee woorden. Lijkt naar Rinde. Ongeluk. Ach, vergeet wel, Puta. Zeg niet wat voor ons. Ja, dat is het plan. Ah, maar die gaan voor ons zien. Rustig
Ben je weer voor ons? Nee, dat is te veel competitie. Ga daar, nee, alweer. Ik word een kwart. Ik word een kwart. Ja, je wil maar grapjes maken. Doe je nou jammer, jong? Ja, en jij? Ja. En jij recht dag jammer, jong? Nee, en jij? Nee. Ja, dan kom. Wat die jullie bekleed alweer? Ach, joh, klutbek. Klein jullie alweer? Nee, speelman, hè? Dat doet de geeft eigenlijk bij een nooit, jong, hè? Ach, maar ik zeg maar heel erg doen, anders die verkeerde dan. Dank je. Hé, jong, daar is hij nou alleen maar die tent. Daar is hij ook uit, man. Ga praten wat daar, jong. Ik knip helemaal lichter, man. En toen? Ga je nu weer ordelijk een kaart kopen, jong? Ja, maandag. Maar weet je wat wens ik, jong? Hè? Man, ik wens, ik kan al die molesten waar ik aangevangen weer ongedaan maken. Je weet, ik wens, alles kan weer achteruit gebeuren, zodat alles weer ongedaan gemaakt kan worden.
Ja. Zien dan kan ik wat alles weer oordoen, man. Zien. Met bijvoorbeeld een ordentelijke hoed op je kop, hè. En je moet daar een behoorlijke boordje op de tas aan hebben. En een baikje. Je weet echt daarom baie graag een snorrietje op wil gaan. Zo ja, zo moet de man lekker zijn nooit gedaan. Je moet netjes wees en flanken. Je moet... een ordentelijke broek om bij die baadje te pas. Zo ja, zo moet de man lekker zijn nooit gedaan. Je moet netjes wees en mooi aangetrekt. Juffrouw de Tooi. Ja? Mijn naam is Bota. Johannes Bota. Aangename kennis? Aangenaam? Nou ja, maar ze nog rijden. Ja, goed. Morgen, juffrouw. Ja,
gaan het met jou? Goed, dankie. En met jou? Goed, dankie. Met jou? Ik heb jou maar gesê dit gaan goed, dankie. Dit lijkt naar reën. Begin jy alweer met daardie storie? Nee, ik zeg maar net, het lijkt naar reën. Patty, ik wil met jou praten. Ja? Ik weet je, denk ik is een onhandige barbaren. Ik weet je zeker, bij je kwaad van mij. Maar ik is niet zo onhandig, niet. Ik zeg maar nogal. Gee my daai koppie aan, asseblief. Ik is niet zo onhandig, niet. Hoe je gezegd? Die koppie, asseblief. Hoe die koffie? Ik het ook. So bring my daai koppie. Dat was een ongeluk. Iedereen is nog heel. Ja, zoals ik zei, ik is niet altijd zo onhandig, nee. Het is maar net dat ik een beetje skam voor de dames. Als ik bij een vrouw dame kom, dan wordt al mijn vingers duimen. Maar als ik alleen is, dan net mans bij mij is. Dan is ik nogal tamelijk behendig. Je moet maar net komen daar. Je moet net komen op mijn plaats. Ja. Ik heb mijn uitdag een riempiestoekje gemaakt en ik toch al mooi gekomen wie. Ik heb recht zachte leer gebruiken en die riempie mooi. Oppas! Het is meel. Ja. Inderdaad, kwaliteit. Het is jammer dat ik je in die water laat vallen. Ik heb ook niet je rocket gekrumpeld. Ja, die verkouden gekregen. Ik weet de mensen kunnen nogal makkelijk verkouden als je nat geworden. En ik weet de mensen rok gekrumpeld als hij. Ik weet de mensen rok gekrumpeld als hij nat geworden. Daar is een gaatje. Ik is ook jammer dat ik het met de Gert beklein, maar hij is ook zo. Hij... En ik is jammer dat ik het op je hoed ga zetten. Ik hoop niet dat ik het je hoed door gebreekt niet aan. Ik hoop niet dat ik je hoed beschadigd niet. Ik is... Maak net jou vuis oop.
O, jou onhandige barbaar. Je voeten er niet veel, jong. Huh? Ik zei, je voeten er niet veel, man. Wat er voet? Je rechtervoet. Oh. Marty, Ja? rij je vanmiddag samen met mij? Ja. Maar met welke kar ry ons? Met mij nou? Ja. Ik zie daar, zeg ik. Gauw, jong. Het leek naar rien. Ach, is niet. Maar wacht, jullie me nog niet lopen, niet? Ik wil jullie nog iets vertellen. Ik wil jullie vertellen wat daar gebeurde. Kijk, al die dingen al 4 jaar geleden gebeurd. Intussen in die wereld al bijna veranderd. Ik heb het van een blink nieuwe reding gekoopt. Die oude die is nou in vrede, hij werkt niet meer nie. Ik heb ook voor Marty een nieuwe huis gebouwd, want hij was nou mijn vrouwtje. En was het al 2 grote dochters ook. De oudste een zijn naam is Kobi. Zij aard zo recht naar maat. Zij is netjes en zo passen. En die andere een zijn naam is Mariki. Zij aard een beetje meer naar mij.
Zo'n handige klein babaar.